De benen van groep 1 van de Mierskip van Boetenpost hoegen Joet net binnen te zitten. Ze gaan mooi Klaas mooi, want die had dus lampjes. De skiep en lampjes zijn blij dat ze naar Boeten kunnen en de band vindt het prachtig. Wij gaan hier zien. En wat zul je hem zien? De lammetjes van Klaas. En dit is Klaas, hè? Ja. En daarachter zijn lammetjes, achter je. Ik vind ze schattig. Hier in Jesterijn bij de familie Intema is het ook een speciale dag. De kijken we naar Boeten. Een speciaal moment, want ja, dat is toch super wel het begin van de maaitijd. Van mooi waar. Een beetje onwennig en misschien komt dat ik wel van de belangstelling van uw kant. Stappen de dames de graai in. Maar dan gaat het los. In Makkum komt de thermometer op 16 graden. En dan is het best wel uit te houden hier op het strand. Het is heerlijk. Ja, echt lekker. Ja. Eerste ijskool van het seizoen. Jazeker. En? Heerlijk, verrukkelijk. Ja, mooi zonnetje erbij. Mooi plekje. Kan niet Wat beter. wil je nog meer? Met temperaturen in de steden die het oprinnen onder wel 18 graden, is het Joet gewoon schitterend waar. Het is tegen uitzonderlijk, het is uniek van maart. Deze periode, nou, die treft zelfs het vorige jaar. En maart is onderwijs naar een record warme mannen. We zitten met temperaturen om bij de zonnetje op 18 graden. En we kunnen boeten, zitten we alles aan. Maar zo waar krijg ik wel mensen superlijst van maaitijdskriebels. Ja, zeker weten. Ja, Hoe voelt dat? Ja, hoe voelt dat? Alles weer blij, hè? Maar dit waren de mooi eruit nou. Ja. Maar dan zul je te varen? Nou, zo gauw het kan. Ja. Wat mij betreft winnen we voor het West. Ja. De komende dagen bloot het nog zokwaar in de verwachting.